waar je het ligt. Oh ja. Moet linksonder gaan die potten aan? Ja. Oké. Gaan we eten dan? Kan maar even. Ja. Nou ja, ik ook namens ons allen wil ik jou hartelijk feliciteren met je 37 jaar. Oh. Dankjewel. Oké, ik heb je nog niet gefeliciteerd vandaag. Van harte. Dankjewel. Gefeliciteerd. Dankjewel. Hey, gefeliciteerd hè. Ja, bedankt. Gefeliciteerd. Ja, bedankt. Gefeliciteerd. Ja, bedankt. Nou, Dankjewel. de tweede keer maar even lekker bullen. Ja, ook gefeliciteerd. Dankjewel. En helaas is je gezicht een beetje plakkerig geworden. Dus ja. Plakkerig. Dat gaat voor. Echt schitterend. Je gezicht Oh, Het is een idee. Hij is een idee. dat was heel erg leuk. Hij is een 3D. We wilden eigenlijk het licht uit het licht uitdoen en de kaars aan. Hij is helaas tijdens het rijden waarschijnlijk omhoog gehikt. Ja, toch die keer was omheen. Ja, dat heb je. Ik zat te hard op die stoel. Ja. Gefeliciteerd hè Jas. En ik moest mijn hele het is natuurlijk ook namens Menno, hè, want die had er graag bij geweest. Ja. Oh, dat hadden jullie echt niet hoeven te doen hoor, allemaal. Mooi. Nog een kleinigheid. Nou, dankjewel. Menno heeft ook zijn best gedaan. Ja, dat had ik al. Hij heeft zijn best gedaan. Alleen je gezicht die was in één keer vastgepakt. Hij was ingeknikt eigenlijk. Oh man, zo'n gezicht en Ja, dit is even een drempeltje geweest waarschijnlijk. Maar dat is maar ook kwam, ja. Nou, ik blijf thuis. Ja, je hebt weg, je hebt alles al. Je hebt eten, drinken. Ja, een hele mooie... Die echt een Bels. mooie glas. Ja. Dan heb je die glazen dan. Kwak, kwak. Dat zijn zo kwakken. Ja, kwak in de koelkast. Ja, kwak in de koelkast. En dat is veel. Mooi. Ik zal er wel gelijk op inderdaad op de koelkast zetten. Zal het erin passen? Dan zal hij even uit de doos doen. Ja, daar is je. Ja, leuk man. Ja, 37. Ja, dat is leuk. Dat hadden jullie eigenlijk niet hoeven te doen allemaal. Ja, natuurlijk wel. Ja, waarom? Zo je best gedaan man. Het is gewoon 3D. Ja, ik vind hem wel knap hoor. Want hij blijft toch wel... Lang zal u leven, lang zal u leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Piep, piep. Hoera! Moet even overnieuw. Leef in de Gloria, in de gloria, in de gloria. Piep, piep. Hoera! Hoera! Nou, de derde nog even. Piep, piep, piep. Mooi. En die zegen erachteraan. Ja, dat komt later. Eerst even. Eerst even. We hebben de kracht in die groep. Precies. Gerard. Nog kunnen even.